Oké, ik ga gewoon beginnen. Van harte welkom allemaal. All the way van Zeeland en natuurlijk ook Dordrecht. Ik ben Mosje Ottenheim. Ik ben een van de initiatiefnemers van de plek waar jullie zijn. Dit is een creatieve sociale broedplaats. En zoals hoe jullie het net allemaal hebben meegemaakt, zo gaat het hier wel vaker. Dan denken we dat we heel goed zijn voorbereid, maar... Dan moet je allemaal de telefoon afzetten. Maar dan moeten we op het eind nog allerlei onverwachte dingen doen. Dat is ook ergens wel weer onze charme, dus we willen het er eigenlijk ook wel een beetje inhouden. Maar we zijn ook heel erg bezig om professioneler te worden. Ik wens jullie heel erg veel plezier vandaag. Dames en heren, Kees Klok. Dankjewel, Masha. Nou, dan weten jullie waar we zijn. Dus gaan we nu beginnen. Bart Damen. Het liedje heet Bullet. Is this an ocean of regret, forever burning in your head? I can't believe just what I see. I let you have your way with me. These lungs that slowly start to breathe, I'm giving it up, I'm taking it. Masquerade of common sense, I need some solid ground to dance. Now I know that you can walk away without a big apology. Dankjewel, Bart Dame, historicus die ook goed kan spelen en zingen. Daar kan mijn leermeester Maarten van Rossum nog een puntje aan zuigen. Ik zelf trouwens ook. Ik kondig u de eerste schrijver aan. Dat is Theo Raats, genomineerd voor de JMA Biesheuvelprijs. En het is natuurlijk het falen van de jury dat hij hem niet gewonnen heeft. Goedemiddag. Ik moet even gas geven. Want ik begin met 5 haiku. Daarna een paar gedichten over de dood. En ik eindig met een zeer kort verhaaltje. Ook over de dood. Dus dat de middag begint al lekker. De kerken staan leeg. Alleen de oude pastoor bidt nog moord en brand. Nou, los van alles, zei de gepelde garnaal, gaat het toch niet goed. Er is de liefde tussen 2 oude mannen. Het huis weet daarvan. Ik word al goed bruin, riep de missionaris naar de kannibaal. En nu de mooiste, en dat is van J.C. van Schagen. Dat is de grootmeester op het gebied van haiku. Hij noemde ze zelf niet zo, hè? Nee, maar... Frutseltjes of frutseltjes. Ja, frutseltjes, ja. Is dit nu alles? Vroeg de verdrietige mens. Ja, zei de engel. En nu het eerste doodsgedicht. Kerkhof te Otterville. De dood is hier een feest. Een vermoeide tuin vol oude zerken waar barok de aandacht vraagt. Het heeft iets teders, zoals godvreesendheid is aangepakt. Hoe bovengronds hardstenen handen elkaar zoekend strelen. Het mooiste is de stilte, bewaakt door 10 geboden. Tijd heeft de hekken dichtgeroest, de doden opgesloten. Dames en heren, applaus. Zo, we gaan even de sokken erin zetten. Onder licht aan. Oh god. Ja, we gaan het zo maar proberen. Kleding. Wantrouwig, maar met regelmaat zoek ik, rumoer,
van bloemenprenten en haar mateloos servies. Voor troost zoals troost hoort. Het lijden, aangepast aan het behang, krijgt dan een uitgelezen hoek bij zijn portret. Ik lig weer te kruipen op de vloer in haar geheugen. Ik zoek een spoor van verlies. Zij vist terloops een erfstuk uit zijn klerenkast. Ongelovig daal ik af in zijn diakenbroek. Ik mag pas weg als ik mijn kop heb leeggedronken. Groot medicijn voor kleine donderwolk heet thee, voor mij nog steeds bij haar. Ik blijf maar kort. Haar man is weg. Ze laat mij met zijn kleren pronken. Zijn kast raakt leeg. Geen pak van hem is meer compleet. Ik vraag niet meer, voordat zijn das de mijne wordt. Zo zal het gaan. Je roept ze binnen voor de nacht. Binnen is op zolder, in kinderbedjes, onder kraakfrisse lakens. Je zet de deur open en wacht. In de vette nadert slechts de zware gestalte van een hond. Een grijze damp slaat van zijn rug. Hij gromt. Zijn poten dreunen op je pad. Maar voor je het weet, begraaft hij zijn snuit al in je handpalmen. En slaat hij met zijn kop alsof hij iets kwijt wil. Iets dat niet los wil laten, dat een kleverige draden hangt en dat het meest nog lijkt op eenzaamheid. Veel dank, Ellen Verhoozen. Anneke Schenk uit Middelburg is dichteres en beeldend kunstenaar. En niet helemaal onbekend in Dordrecht, want ze heeft vroeger bij de Stichting Culturele Educatie les gegeven. Het woord is aan Anneke Schenk. Middelburg dus, Zeeland dus. Er komen wat Zeeuwse gedichten tevoorschijn natuurlijk. En dus deze zal ook niet ontbreken, evenals mijn familie. Het eerste gedicht heet Emma. Dat is het standbeeld dat op de dam staat van koningin Emma. Onder hoge linden zag ik je zitten. Vanuit oma's zolderraam. Witte gestalte, versteende moeder, koningin. In het kleine parkje klom ik op je schoot. Aaide de waaier in je koude hand. Plukte Afrikaantjes aan je voeten. En verstopte me achter je rug als men mij riep. En hoog in het huis in bed, bang in donker, knijpkat in de hand. Verzon ik rondom jouw verhalen totdat ik sliep. Zonlicht valt tussen de bladeren op je door de tijd verweerd gezicht. Ik kijk naar wat voorbij gegaan is aan je onaangedane blik. Stad in brand, tanks, soldaten. In oma's kelder de familie schuilend voor granaten. De bakker op de hoek, de oude graanbeurs zijn verdwenen. Het huis door anderen bezet. Geen Afrikaantjes meer, geen Canadezen. Wat blijft jouw eenzaam silhouet? Nou, nog een paar kleine. Kringloop. Hoe water rots doet splijten en slijpt tot stenen en stenen tot grind en grind tot zand. Hoe kringen in de vijver eindeloos uitdijen als de steen geworpen is. Hoe water leven voedt. Dan zich onttrekt aan huid en parallelle ribbels achterlaat, zoals het strand bij eb. Hoe vloed alles al wist. Dankjewel, Alex Schenk. Graag vraag ik op het podium Jasmijn Wapper om. De mensen die in Dordrecht vroeger naar de televisie keken, de Dordtse TV, die kennen haar als nieuwslezeres. Ik ga wat korte gedichten voorlezen. Het zullen er niet veel zijn. Het is wat korter, denk ik, dan wat jullie tot nu toe gehoord hebben. Ik begin met de eerste en dat heet Samenkomen. Laten we bruggen bouwen van het hout dat de wortels in ons voortgebracht hebben. Laten we elkaars land verbinden. Laten we elkaars land verkennen. Samen dwalend door onze landschappen, klimmen over muren, elkaars reddingvest zijn in de zeeën van tranen. Samen door donkere dalen, op weg naar de toppen van onze heuvels.
bergen beklimmen. Daar aangekomen, genieten van het mooie uitzicht. Wij laten het klimaat zijn werk doen. Alles heeft een reden. Samen trotseren we elke storm, rennen we lachend door een regenbui en stampen door de plassen. Als de zon weer gaat schijnen, gaan we op zoek naar vruchtbare grond, om zo de zaden te planten die wij op onze weg hebben gevonden. Later. De reiger op de steiger gluurde naar een zwijger, die in gedachten dacht, ik weiger. Zijn blik lag in het water, zijn hoofd bonkend van een kater, niets horend van het geschater. Voor hem was het toch al later. En dan heb ik er nog eentje in het Dordts, want ja, we zijn in Dordrecht, dus dat gaat ook met Dordts accent. En dat heet Dordts met DT. Het karkie, dooie beventies in de Maas, naar de markt met je riks, kapot leggen te gaan in de zon met je bietie op het balkon. Eventjes schapjes halen om tevreden te maken, ik zei tegen mijn buf, mooi ook. Ze zei ja, dan mok wel. Want de soos heb je niet gestort. Zo, wat ken jij dan goed, zeg, Dordts. Dankjewel, Jasmijn. Uit Rotterdam hebben we Manuel Kneepkens. Ik wil verder niks zeggen, maar ik zou vanmiddag geen Rotterdammer willen zijn. Wat zeg je? Wil je weten wat de ruststand was? Nee. Dat wil je niet. Dan wil je als Rotterdammer wil je dat nu niet weten. Manuel Kneepkens komt dus uit Rotterdam, de grootste buitenwijk van Dordrecht. Ja, het is lente vandaag, dus ik wou voorlezen uit deze bundel. Die gaat over Troppenburg, een grote tuin in Rotterdam. En daar staan veel lentegedichten in. Maar eerst begin ik met een actueel gedicht, tenminste dat vind ik wel. Dat heet 14 Juillet. Zij droegen tennisshorts, lichtzinnig, of naakte japonnen. Ze daalden af naar het strand op badslippers met kussende lippen. Ze gingen topless, of in een motorboot naar Cannes. Koket heupwiegend, vanaf een gouden wieg naar een asfalten graf. O, de gebronsde gratie van hun billen. Ze hadden scripties geschreven over de oude goden van de Mediterranee en hun buitelende kompanen, de dolfijnen, très amusant. De zee was diep blauw in de verte en er was geen geluid op de boulevard des Anglais dan de zon. Vanavond groot vuurwerk, feu d'artifice, 14 juillet 2016. Vanavond groot vuurwerk, feu d'artifice, 14 juillet 2016. Van het Trompenburg, daar is het voor de rode dendrons. Nu bloeien de rode dendrons oogbedwelmend, als Hollywoodsterren in de jaren 50. Esther Williams, die sierlijk van de ogen duikt, lichtblauw. Grace Kelly, gracieus prinses van Monaco, lipstickroze. Audrey Hepburn en Roman Holiday, gebroken wit. Zo bloeien de rode dendrons, als schoonheidskoninginnen achterop Vespa's in Rome. En Marilyn Monroe dan. Marilyn bloeit overal. En Marilyn Monroe dan. Marilyn bloeit overal. Het laatste optreden voor de pauze is van Tom Schreier. Ook niet onbekend. Komt uit Zierikzee, maar heeft vroeger ook in het literaire Rotterdam een rol gespeeld. Voorjaar. We ontkomen er niet aan. Men ontkleunt zich het aardewitte lijf, de stramme handen, rekt aan de randen van de dag, spant blauw van staalhard blauw van maart over de kleine stad, haalt wat de doodsgedacht weer boven, brutale plekken speenkruid langs de gracht, begint te geloven met dit licht, dit witte licht, tussen de zwart van natte bomen, en legt met spraakbevangen woorden, dwingend uit, hoezeer van huid aan huid, legt onrustig uit aan elkaar.
Kom, doe het even. Dit gedicht heb ik geschreven voor een vriend van onze zoon, die al jaren werkloos was en die inmiddels iets van 80 brieven had gestuurd. Gebed van een werkzoekende. Maak mij dienstbaar, Heer, vandaag. Geef mijn woorden de bergenklank van slaventaal. Boetseer mijn houding imposant, werkwillig en ideaal voor deze baan zonder vooruitzichten. Laat in een licht, onaangenaam, vernederend gesprek de centen en verschrompelde emolumenten nu eens op mijn plaats vallen. Ik loop zo lang al op met uitgedunde dagen, mijn brievenbus als ziel voor lege woorden. Er is in ons bedrijf geen plaats voor mensen zoals u. Wij geven u de raad om later, elders, bij een herrezen conjunctuur, uw uur zal dan waarschijnlijk zoet zijn. Laat mijn inbreng daar vandaag al die koppen overtuigen. De breed gezeten paladijnen, klamme functionarissen, omhoog geschoolde letterknechten. Laat mij vechten voor die baan en daarna trots en blij gestemd ten onder gaan. And sell my possessions so you know just how I feel. I love your long hair, but you just don't care. So please help me fathom this world without music. And by the way, when can we do? En ik kondig jullie met veel plezier aan. De hoofdredacteur van het onvolprezen literaire tijdschrift Balustrada, auteur van vele boeken en bundels. En ook iemand die bij Lieves publiceert en waarvan weer iets in de pen zit. André van der Veeken. Ik weet nog steeds de stand niet, gelukkig. Ik ga hem ook niet zeggen. Ja, ik breng eerst twee aan Zeeland gerelateerde gedichten. Ik ben geen echte Zeeuw, maar ze zijn er toch gekomen. Het Westen, dan bedoel ik het Westen van Zeeuws-Vlaanderen. Graanvelden dieper dan de zee. In het wilde verwaaien de Westen. Waar ze nog altijd dromen van Zundaps, proletarische Berinis, gevleugelde Honda's. 1960, 7. Jonge picadoors scheuren genadeloos op zee aan, zwevend vanwege die ene gedachte. Over zoute landwegen, zwikkend naar ijssalon de Petticoat, achter het stoffere kerkhof. Daarna via hondsroos en blauwe distel het duin in, plotseling afdalend naar het leeggelopen strand. Boeggolven van zand, zigzaggende dictie. Vanaf hun brommers duiken ze het water in, alsof de blauw-groene zee hun verkering is, die nat en zilt al jaren op hen wacht. Volgende gedicht, ook Zeeuws, gaat over de enige opmerkelijke badplaats in Zeeuws-Vlaanderen, Katzand. Het water pakt hier alles, binnen één grote stroom. Hemel en strand, Vlissingen in de verte, de vliegers van Montesa. Golven schieten lichtnaalden af, harponeren hoog en laag, iedere droge gedachte. De zee zeurt om een ijsje, met de stem van een kind. Ja, zo is de zee ook. De volgende dichteres komt uit Dordrecht. Is met enige regelmaat te vinden in het voorste cohort van de Turingprijs.
En de poëzieredacteur van uitgeverij Lievense zit al jaren achter haar aan. Zonder haar te kunnen krijgen. In die zin dat hij zou graag willen dat ze bij Lievense een bundel publiceerde. En tot nu toe heeft ze alle avances hardnekkig weten te weerstaan. En dat maakt er een buitengewoon interessante dichteres. Dat kan ik u garanderen. Jacoline de Heer. Dankjewel. Mooie introductie. Hallo allemaal. Ik heb nog geen volgorde bepaald. Maar dat geeft me tijd om wat te bladeren tussendoor. Dan kunnen jullie ook even bijkomen na elk gedicht. Dus ik begin gewoon ergens. Je vult je burgerservice nummer in en weet dat je bestaat. Je tekent een lijn rondom je lippen en weet dat je bestaat. In je handtas een schroeftol en een nietmachine. Maar denk niet dat je onverslaanbaar bent, je leven hangt met plakband aan elkaar. En je vinger voelt kloppend. Alsof er iets afsterft, als het begin van een ziekte en je durft niet te beginnen. En je houdt zo verschrikkelijk van wijn en van feestjes. Ja, je snakt naar een avond, een drinken, een uur, een hoek van de kamer en dansen vol vuur. Soms is het potlood haarscherp geslepen. Soms maak je een statement in een little black dress. Soms vinden handen elkaar per toeval onder tafel. Soms zweef je over straat zonder het voelen van kou. Kan het polshorloge van iemand je ontroeren? Moet je huilen omdat je het simpele niet kunt begrijpen? Dansen met Poetin. Voor ik het wist, dansten we een wals. Er was geen weigeren aan. Je hand in mijn rug, zacht dwingend. Er was geen twijfel hoe te bewegen. Terwijl we wervelden door de zaal, wees je me op de wandtapijten die ons aan alle kanten omgaven en vertelde hoe oud en bijzonder ze waren. En hoe belangrijk om te bewaren. Je ogen waren licht, lichter dan in mijn herinnering. En je huid gladder dan die van de anderen. Je stem was zacht. En het was niet ondenkbaar dat we ooit vrienden zouden kunnen worden. Ik twijfelde zelfs even of je me het hof maakte. Je prees mijn avondjurk en je kleurloze mond glimlachte toen ik duidelijk verlegen was. Daarna bracht je me terug naar mijn plaats, boog lichtjes en verdween in het feestgedruis. De volgende dichteres is Jacoline Vlaander. Ze komt uit het schone Middelburg, een stad waar ze wel de stadsdichter hebben en de University College. Wat dat betreft is het Armoed Troef in Dordrecht. Omslag. Je ziet je naam in een boek en een datum erbij. Je kloeke schrift drukt 5 bladzijden door. Moment uit een andere tijd met wat inkt. Wat gebeurde er toen? Welk bestaan had je voor? Het verhaal lijkt bekend. Tussen omslag en omslag herinnert zich niets. Nog sta je hier, noemt je jouw naam, bladert weer terug, het schutblad zwijgt en je leest je verweesde klanken van later. Ik woon sinds een jaar of 6 in Zeeland en Zeeland is een inspirerende provincie. We hebben natuurlijk fantastisch licht, het mooie, beroemde Zeeuwse licht. Het volgende gedicht heb ik geprobeerd om het kaleidoscopische licht van Zeeland
te verbeelden. In Zeeuws licht. Telkens wil je hier vertragen. Daar haast geen houvast in het einde lijkt. Dan weer veegt laag licht het land langs. Beroert geruisloos een rivier die zee instroomt waar zoutkristallen uit een brandpunt breken. Dan weer draait een verre schaduw windkracht in het dolen. Verschuiven groene golven grijs en wakkert graan aan, stotend over akkers. Dan weer wieken meeuwen aan de spiegeling voorbij. Je blijft kijken, net als vroeger. Niets herhaalt zich, vrijwel nooit. En ik wil dus nu met veel genoegen naar het podium lokken, Josse Kok. Eerste gedicht heet Klein Offer. Schoenen kopen bij de Bristol doe je nooit voor jezelf. Je tenen zullen zich verdringen, je hielen zullen gaan schilferen, je wreef zal zachtjes wenen. Schoenen kopen bij de Bristol doe je voor het getergde wijf dat met vouwen in haar nek naar de inlegzooltjes staart. Je weet dat als deze zaak uiteindelijk over de kop gaat, zij een semi-automatisch wapen op de kop zal tikken en in een afgeladen tuincentrum de boel eens goed van zich afschiet, tot alle gipsen boeddha's drijven in een zee van mensenbloed. Schoenen kopen bij de Bristol is een veiligheidskwestie. Zoveel haar. Ontgoocheling. Abracadabra, Pilatus, paf. Ik blijf volharden in de expositie van mijn luttele attributen. Er is een verband tussen de stand van mijn vingers en wat ik vasthoud. Kleine, kromgegroeide konijnen. Bij tijd en wijle steekt mijn borst zo hevig voor mij uit dat ik over mijn tepels struikel. Aan een kloe valt niet te ontkomen. Mijn buik is een vriend met een strafblad en dijt uit tot een ballon vol klunzige felicitaties. Het is de bedoeling dat u knijpt tot ik knap. De zaal snurkt, maar ik heb een magische cape af te werpen. Duiven naar huis te sturen. Vlieg dan, krengen. Vlieg. Nu een semi-romantisch gedicht. Hoort er ook bij. Schijnt. Het heet Lijstrekker. Hij verdient naar eigen zeggen een dame met een smalle nek. Haar adem mag soms scheuren, maar niet scherper dan de zijne. Zij mag zeuren, zij mag kreunen, maar wel in exotisch dialect. Zij draagt vooral een moedervlek, zo zal hij haar herkennen. Zij bedient zich van een motoriek die stuntelig aandoenlijk is. Soms zal zij moeten blozen, daar zijn haar slapen voor. Zij zal ogen hebben, twee, en daar ongestoord mee schitteren. Haar stem moet diep en zacht, zoals een callgirl troosten kan. Zij moet flaneerbaar zijn en op een barkruk neer te zetten. Zij mag hem onder tafel drinken, dit wel voor zich houden. Haar lippen moeten lokken, zelfs bij absolute droogte, en haar hart diep dient opgeruimd. Een enkel litteken volstaat. Zij zal zeer onstuimig vrijen en ten alle tijde komen met de ogen wijd geopend, zodat hij haar diepste ziet. Zij moet vooral niet bang zijn om hem ooit te willen kennen. Hij wacht alsof zij ergens leeft. Ik wens hem veel succes. De publicatielijst van Jan Kuipers is ongelooflijk. Ik heb zelf een paar boeken gepubliceerd en als historicus twee. Jan zit daar zeer ver boven en ik moet zeggen, ik bewonder dat zeer. En nou, u moet zelf maar horen wat hij ervan gaat maken. Ik ben even de boeman nu. En ik nodig van harte onze Jan Kuipers op het podium. Jan, ga je gang.
Dames en heren, als dank voor die vriendelijke woorden van Kees heb ik getracht een gedicht over Dordrecht te schrijven. Dat is al een tijdje terug trouwens, maar dat wordt door de feiten van vandaag gelogenstraft. Dordrecht. Alleen gratis parkeren op de dag des heren. In een meer. In een meer wordt het lichaam van een piloot gevonden. Het is al snel duidelijk dat hij uit een vliegtuig is geworpen. Men vertelt openhartig wat hem als kind is aangedaan. Bijvoorbeeld door de broeders van Maastricht. Een vakjury zal dit nog beoordelen. Het sanatorium. Moeder was zwaar overspannen en had vooral rust nodig. Daartoe werd zij ondergebracht in een sanatorium bij Ossendrecht. Mijn broer en ik gingen haar daar op een zondagmiddag bezoeken en reden in zijn auto naar Brabant. De voorgaande twee nachten had ik pervitine gebruikt. De naweeën van het poeder en het slaapgebrek zorgden voor een weinig stabiele, zelfs zorgwekkende geestestoestand. Het bezoek aan moeder deed daar niets aan af, ondanks de inderdaad grote rust in het sanatorium. Ik herinner mij een groot groen veld, moeder onderuitgezakt in een comfortabele ruststoel en wij op twee minder luxe stoeltjes ernaast. Na afloop van het bezoek haasten wij ons naar een café in de nabijheid. Het bleek eigendom van ex-wielrenner Jan Jansen, aldus de gemoedelijke kastelein. Kijk, daar is zijn gele trui. Ja, verrek, daar hing achter de toog zijn aan de wand gekruisigde gele trui, pulserend in mijn uitgeputte brein. De rap genuttigde 5 biertjes elk bleken echter een probaat medicijn. In no time was Jan weer boven Jan. Toen het gezellige gesprek even stokte, vertrok de kastelein naar de ruimte achter het café, ons achterlatend in de verder lege zaak. 10 biertjes, best een hoge rekening voor arme jonge mannen. Wij gleden van onze kruk, verlieten het café en renden naar de auto. In tegenstelling tot natuurwetten lijken vuile streken vuiler naarmate ze kleiner zijn. Ja, dames en heren, bij toeval ben ik de laatste tijd gestuit op de laatste mythische gestalte van het Westen. De verborgen man of Anonymous. Want daar is de verborgen man. Hij zal komen en hij zal gaan. De verborgen man die alles kan. Opstijgen uit de diepte met zijn ros en ander moois. Van zijn druipend schild ketst een waarheid die geloof nog reden vergt. Uit het merg gezogen leugens van het lied, de poëzie en de paradox. Soms heeft hij maar 1 oog opgezet. Dat is om beter te kunnen zien, grootmoeder. Doe uw hoed af. Nee, nu zie ik er 2. Ben ik mijn broeders hoeder. Soms is die alleen met 1000 dan weer niet. Hij is van vroeger de toekomst het uiterste verschiet. Als je goed kijkt, zie je hem niet. De man komt en is weer weg. Hij verschuilt zich in elke hoek. Zijn habitat is het gesloten boek. Dankjewel, Jan. Ik mag dit feest afsluiten. Het eerste gedicht wat ik voorlees heet Willemijn. Het begon ermee dat ik zei dat je de leukste poes had van West-Europa en dat je dat verkeerd wilde begrijpen. Dat het geen pas gaf en flauw was en dat ik geen idee had van al die zouteloze zeikers en zuigers met hun puisten die zichzelf zagen als jonge goden met hun petjes, hun repjes, hun joints en hun headset, mindset, wist jij veel set en dat die kutkat ook nog vlooien had. Ik moest vooral bedenken dat ik nog ouder dan haar vader was. En dat ik trouwens toch nog best iets aan die kop had kunnen doen. Nou, na de winter komt de lente. Dus die doe ik dan nu maar. Lente. De kat begint weer krols te worden. Voor zonsopgang al het gezang van merels. Het snoeihout gereed om te zagen. Als kind zong je lenteliedjes over het bloeien van krokussen en blauwe druifjes. Je bent op je hoede, licht bedriegt. Je schrikt van harde schaduwen. Straks struikel je nog over een egel. De natuur dreigt tot leven te komen, maar juist dan staat de dood voor de deur. Je denkt aan natuurpaden en terrassen waar altijd de zon schijnt. Verre landen, verre mythes of dromen dat de Efteling de ware wereld is.
en hoe ze in je armen lag, hoe lang dat alweer is geleden. Je zaagt het hout, onstuitbaar groeit het groen aan de bomen. Je denkt aan Eva, ziet een slang, want de waanbeelden van toen blijven voor altijd onuitwisbaar. Straks hebben ze weer het hoogste woord, de dwepers met hun heilstaat en hun vlaggen. Nou, dames en heren, dat was het.